En ben ik ineens, ineens, oké. Ik realiseer mij dat ik leef. Doe wat ik heb gezien, wat ik kreeg. Geef en neem, neem en geef. We zijn hier met een hele groep. In ieder geval Pieter Bakker, de bassist. Ruben van der Velde op drums. Tim William op gitaar. Nicky op viool. Nike zit achter de knoppen. Jeroen van der P zit achter de knoppen. En we zijn mijn plaat aan het opnemen. Geef en neem. Even kijken, qua muziek, hoe ik daar echt ben mee begonnen. Ik denk dat ik een jaar of, nou ja, wat ben je als je naar de eerste klas gaat, een jaar of 13 of zo, denk ik. Dat was denk ik net de periode dat de Nederlandse hiphop in opmars was. Ik was rapper, denk ik net als iedereen toen de tijd. En we waren onderweg naar een discotheek, denk ik een jaartje of 14, 15. Meerdere rappers in een bus. Iemand ging beatboxen en aan omste beurten zou je dan je tekst doen, je verse. Naast mij zat een dame, maar zij was zangeres. Dus zij ging natuurlijk gewoon zingen. En ik raakte daar zo van onder de indruk en ook zo van wow, dat ik het even niet wist hoe ik het moest aanpakken toen ik aan de beurt was. Dus in die shock begon ik mijn teksten te zingen in plaats van te rappen. Waardoor mijn vrienden allemaal zoiets hadden van hey, misschien is het juist cool om je een beetje meer in die hoek, om daarmee bezig te gaan. Dus eigenlijk de rapper die niet kon rappen en maar eens gaan zingen, zeg maar. Ik was 15 toen ik stopte met school. Ik heb eigenlijk al wel van een jonge leeftijd gewerkt en niet gewerkt. Ik werkte dus in een fabriek, stratenmaker. Ik heb lang als vuilnisman gewerkt. En muziek was eerder altijd een passie en een hobby. En van daaruit is muziek steeds groter geworden. Tot op nu het moment dat ik het aandurf om te zeggen ik stop met een... Ik zet de vuilniswagen even aan de kant en ik ga gewoon kijken hoe ver ik kan komen met alleen muziek. Oh, die komt alles naar boven. Lekker. Kijk, het werk als vuilnisman is bijna symbolisch, hè, wat voor mensen zien als het laagste haalbare. Ik heb het altijd met enorm veel plezier gedaan. En dat is voor mij zo'n prettig gevoel voor de rest van mijn leven. Dat wat er ook gebeurt, ik altijd weer vuilnisman kan worden. En dat de kans klein is dat ze me niet meer aannemen. En met dat gevoel droom ik heel groot. Hè. Ik wil natuurlijk heel veel bereiken. Maar ik heb altijd in mijn achterhoofd, als het niet lukt of het gaat niet zoals ik wil dat het gaat... Kruip ik gewoon weer achter de vuilniswagen en dan zou ik ook gewoon een gelukkige jongen zijn. Ik realiseer mij dat ik leef. Doe wat ik heb gezien en wat ik kreeg. Geef en neem.